En normaal gesproken zou je in een standaard old fashioned Angostura bitters en gewoon normale kristalsuikersiroop gebruiken. Maar ik moet toch een beetje een eigen twist aan geven. Heb ik dus die Whiskey Barrel Aged bitters gebruikt en wat Muscovado suikersiroop. Geeft het net een beetje... Muscovado suikersiroop. Ja. Je gaat de vluchttest, je gaat de vlucht. Wat is Muscovado suikers? Hij wordt zo lekker. Muscovado is eigenlijk een beetje een ruwer product van suiker. Dus het heeft een hele donkere kleur nog. Ligt een beetje meer richting de rietsuikerachtig. En je roert hem, dus je steurt hem direct in het glas. Ja, dat doe je best lang. Ja, het duurt een tijdje, want je wil namelijk die verwatering hebben. Omdat dus water een van de ingrediënten is. Waarom doe je dan geen water bij? Dat kan ook, maar ja, dan heb je het water. Ja, het kan heel snel, maar dan het ijs gaat natuurlijk wel een beetje smelten. Omdat je moet de cocktail op temperatuur krijgen. Dat doet hij door het ijs en door het smelten. Dus als je dan water bij had gedaan, dan krijg je oververwatering. En dat is weer wat je niet wil. Je wil net dat dat rauwe randje een beetje van die whisky afgaat. En dat de smaken lekker samenkomen. En waarom doe je er dan nu nog meer ijs bij? Ja, omdat lekker veel glas vol. Hoe meer ijs, hoe langer het drankje, als het eenmaal op temperatuur is, ook op die temperatuur blijft. Ja, hoe minder verwatering ook, hoe meer ijs. Leer jij mij altijd. Ja, dus lekker vol. Nou, nu zie je dat de hele kant van, de buitenkant van het glas al helemaal een beetje zo bevroren, frosty-achtig geworden. Nou, dan is hij klaar. En dan garneren we met een zest van sinaasappel. Die knijpen er bovenuit. En dan snij ik hem nog even mooi bij. Nou, ik had deze vandaag uitgekozen omdat het is natuurlijk bijna kerst. En vorige keer had ik een redelijke easygoing kerstpunch gemaakt. Die alcoholvrij ook kon. Dus een beetje als relaxed begin. Dit is juist meer een beetje een afsluiter. Een slaapmutsje voor als je het allemaal overleefd hebt. Ik wil hem. Alsjeblieft. Well, cheers. Proost. Oh, sinaasappel. Oh, die bourbon is goed. Oeh, dit is leuk. Lekker, hè? Dit is heel goed. Voor kerstmis, maar dan een cocktail. Eigenlijk niet voor, maar na al dat geëet. Als je altijd overleeft, hij is heerlijk voor bij een toetje of juist nog helemaal aan het einde van de avond als alles opgeruimd is en je gaat daarna lekker slapen. Ik vind het heel goed. Ik denk dat ik hem ga maken. Ik ga al die dingen kopen. Precies. Tess, dankjewel. Tess Posthumus. Alsjeblieft.